Ja, je zou denken het EK in volle gang. Maar als ik naar deze mannen hier kijk, die komen met racefietsen en al binnenrijden, lijkt het wel de Tour de France. Mannen, goedemorgen. Goedemorgen. Kom verder. Ja, tuurlijk. Kom hier even met fietsen en al binnen. Ik zie een mooie Koga, zie ik. Een mooie Senza eventjes voor de wielerliefhebbers. Mannen, wat brengt jullie hier? Ja, wij zijn hier omdat wij gaan meefietsen met Cycle for Hope. En Cycle for Hope is een tocht. In 48 uur fietsen wij met ons team heel Nederland rond. 48 uur heel Nederland rond. Dat klinkt heel goed. En waarom zou je dat doen? Waarom we dat doen is vooral ook voor onszelf een prestatie neerleveren. Maar we doen het vooral voor de mensen die onderdak nodig hebben bij Stichting De Hoop. Die verslaafd zijn of dakloos, thuisloos, daar fietsen wij voor. En dat is vooral ons doel waar we het eigenlijk allemaal voor doen, die 48 uur. Goeie actie, man. Hey, eventjes misschien ook even voorstellen, misschien ook wel leuk, hè? Ik ben Tim trouwens. Ja, ik ben Steven Voogd. Ik woon in Vlaardingen en eigenlijk teamcaptain van Team Sterk in je Schoenen. Ah, kijk. Maar ja, teamcaptain, we doen het eigenlijk gewoon met z'n allen. Zo is het. Er zijn meer teams, geloof ik, hè, die meedoen met Cycle for Hope. Ja, er zijn volgens mij 20 teams die meedoen. Misschien nog wel meer. En iedereen, elk team bestaat uit 12 renners. Ja. Gaaf. Dus Steven? Ik ben Rick van der Helm. Kom uit Monster, 20 jaar oud. En ik hoop me ook weer dit jaar weer in te zetten voor de Cycle. We hebben er echt ontzettend veel zin in. Ja, maar dus jullie hebben even een stukje gefietst ook hier naar de studio. Ja, we zijn lekker onderweg. We zijn op de fiets zo de studio mee ingekomen. Dus, Lachen man, ja, zonder brilletje op. Mensen hier, natuurlijk fietshelm, alles erop en eraan. Fietsschoenen. Ja, die zijn aardig compleet, geloof ik, hè? Ja, klopt. Ja. Wat staat er op de teller? Hoeveel hebben jullie al getraind? Nou, ik zit nu op de ongeveer 1500 kilometer. Maar dat is vanaf 2016, hè? Dus het begin van het jaar. En ik moet zeggen, stiekem, we hebben de fiets in de auto gezet. En we hebben het laatste stukje hier de trap omhoog Wacht gefietst. Even. Oké, nou komt de aap uit de mouw. Hey, maar jullie zamelen natuurlijk geld met elkaar in voor Cycle for Hope. Voor mensen zonder dak. Maar er moet dan geld ingezameld worden. Je begrijpt dat niet gaat lukken als je natuurlijk de fiets in de auto zet. Hè? Dus er moet echt gefietst worden. Hoeveel geld willen jullie bij elkaar verzamelen? Nou, in totaal willen we 12.000 euro als team ophalen. 12.000? En, ja, en we zitten nu op 10.400. Dus we hebben nog de laatste week nog 1.600 euro bij elkaar nodig. Ah, je bent er bijna, jongens. We zijn er bijna. Dus nog de laatste loodjes. Ja, wat dacht je? Kom even bij Groningen Radio kijken of we nog eventjes Of we nog de laatste 1.600 naar binnen kunnen halen. Ja, dat proberen we al. Zullen we meteen maar even de site noemen dan? Ja, zeker. Ja. Dat moeten we doen. www.cycleforhope.nl. Daar kun je dus dit team sponsoren. Team, wat was jullie naam? Als je dan / team en dan / team cycle of team sterk in je schoenen. Team sterk in je schoenen. Dan kom je bij onze website. Ja. En ander team is ook goed, hè? Want het gaat allemaal naar hetzelfde goede doel. Heel eventjes nog over dat goede doel. Want waarom doen jullie dit? Wat drijft jullie? Wat is jullie motor? Nou, wat mij echt toe drijft. Mijn vriendin die heb met deze mensen ook gewerkt. En mijn familie die ik dan ken, dus die raakte verslaafd en dakloos. En die kwam met geldproblemen. Waardoor die dus niet meer kon functioneren, dus in huis geen huis had, familie kon niet financieel bijspringen en uiteindelijk belanden ze dus gewoon op straat. Ja. En er is gewoon niemand die ze dan wel kunt helpen. En met de Cycle for Hope en met Stichting De Hoop, die biedt die mensen een nieuwe kans. En het gaat verder dan alleen een nieuwe kans. Ze krijgen daar ook een studie en toekomst op een baan. Terwijl als je bij een andere organisatie komt, word je alleen uitbehandeld en dan houdt het op. En dat is bij Stichting De Hoop niet zo. En daarom dragen wij deze stichting ook echt een warm hart toe, zeg maar. Hey, je hebt zeker met daklozen ook gesproken. Wat ik me altijd afvraag, wat ik me kan voorstellen, andere mensen ook wel eens afvragen, van hoe kan dat nou, hè, dat je echt je huis kwijtraakt? Daar moet nogal wat voor gebeuren. Ja. Wat heb jij gehoord? Ja, gokproblemen, gewoon echte drankproblemen, drugs. Mensen die een pistool op hun hoofd krijgen, gewoon omdat ze zo met drugs bezig waren en gewoon geen geld meer hebben om het te betalen. En uiteindelijk zie je geen andere weg dan gewoon te gaan stelen en dat soort wegen in te slaan. Dan kun je wel denken, het is allemaal hun eigen schuld. Maar vanuit Bijbels perspectief moeten we deze mensen ook echt een warm hart toedragen. En gewoon echt ondersteunen daarin ook. Nou, het is een helder verhaal, mannen. Ja. Jullie door op de fietsen stappen. Steven, je wou nog wat zeggen? Ja, wat mij ook aanspreekt is de verhalen die we bij De Hoop hebben gehoord. Ook van de mensen die onder een nette jas
ook verslaafd blijken te zijn. Of door tegenvallende prestaties binnen hun werk of met hun eigen zaak failliet zijn gegaan. En zo op straat komen te staan. En voor die mensen wil ik me graag ook inzetten. Ja. Ah, jullie hebben een statement gemaakt. Mooi man, dat jullie hier zo even binnenkwamen rijden met de fietsen. Ja, ik wens jullie heel veel succes. Zet hem op, fiets nog even lekker rondje. En dan mensen kunnen natuurlijk sponsoren www.cycleforhope.nl. En dan hopen we graag straks of het allemaal gelukt is. Hey. Helemaal goed. Bedankt, fantastisch. Ik heb je gezien, je leven op straat. Ik kwam je elke dag wel ergens tegen. Ik hoefde niet te vragen hoe het gaat. Jouw verhaal was op je eigen lijf geschreven. Je hebt overal gewoond, maar zonder dat je ergens thuis kon komen. Een eenzaam meisje, kwetsbaar, moe en stoned. En ik ben je keer op keer voorbij gelopen. Je was een van ons. En we hebben geen hand uitgestoken naar die mooie vrouw. We keken niet verder en ik schaam me kapot dat je dakloos kunt zijn in het huis van mijn God.